Kijk, hier is het Damrak. Victoria Hotel. Het is een heel leuk plekje. Want dit is uit oude tijden. Hier kwamen dus de schepen aan. Er werd al handel hier richting Warmoestraat gebracht. Dat is het Centraal Station daar. Tja, Damrak. I'm not gonna film you, eh? Oké, dat is de beurs van Bellagen. Ja, daar zijn er allemaal mensen. Er zitten jointjes er ook hier al. Ja. Bootjes hier al. Trammetje richting de Dam. The last thing I want to wear, and then I go in. In een trappetje. En van hier werd alles opgeladen. Op het water, de bootjes. Fijn zo. Bye. Bye. Zo, op fiets hier dan. Ja, ze hebben nog een oud plaatje op de rolluik. Mensen die allemaal dingen sjouwen. Oh, dit is allemaal foto. Oude foto's hebben ze hier al. Yeah. Ja, was hier vroeger in de steeg was een restaurant, maar dat is niet weg. Denk failliet gegaan of zo. Maar het is wel een beetje verloederd. Hier binnen worden wasjes gedraaid. Misschien worden wel geld wit gewassen, ik weet het. Kijk nou. Ja, ja. En het speelt zich allemaal af in een gulden handsteeg. Ja. In het oudste gebied van Amsterdam. En dit is Warmoestraat. Dat is richting de kop van de Zuidijk. Even kijken. Even kijken. Kijk, dit houtwerk hier dan. Was wel grappig in die steeg net. Zat
een stuk of 10 gasten die zaten te blauwen. Allemaal te kijken van, oh, wat doen we met die camera? Maar ze waren wel relaxed. En toen zei ik van, oh, ik ga jullie niet filmen. Dus dat was allemaal oké. Nou, je moet altijd een beetje opletten. Je houdt de oude zijds arm steeg. En je loopt naar de oude zijds voor Burgwal. Nou, klaar zijn die lopen. En dit is wel grappig hier al. Hier is een afbeelding van een duif, waarschijnlijk met een palmtak in zijn bek. Ja. Tja. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Oh ja. Dit is van Leger des Heils, neem ik aan. Mario Bossard. Dat doet me denken aan een. Met Villa Velderhof. Was Mario Bossard, die was samen in één programma met. Hoe heet die gast? Herman Brood. Oh ja, dat was natuurlijk. Herman Brood. Was best wel een grappige uitzending. Oh ja, hier staat het. Leger des Heils. Ja, die titels zoals leger en majoor. Ja, dat is niet zo mijn ding, maar dat is een soort traditie. Er bleef een gast voor me wachten. Die zegt dat ik aan het filmen was. Dat was wel aardig. En als laatste dit huis. Even kijken. De drie Oostvaarders staat daar. Oh ja, Oost-Indië-vaarders. Dat is een oud Nederlands. Maar dan moet hij wel zijn. Ja. Dat is normaal, de prijs. Dat is normaal. Die baas van Klaasje, die baas van niet dan geld nemen. Elke 20 euro die werkt, zijn die maakt 20 euro op de zak, hè? Mooi gebouw. Dus hij hoeft niet nog een keer winst te maken op die kamer ook, want dan is het gewoon een pizzerat. Als jij doet dat om te helpen, en om je eigen bedrijf te helpen, of